Veni, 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 come Lord of the nations. Veni, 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 bring us thy salvation. Veni, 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 day of celebration. Veni, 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 come and set our hearts to jubilation.
Let the earth. 67. Christ is the King of Kings. Christ is the Lord of Lords. Before all time began, He was the living Word. Christ is the King of Kings, Ancient of Days. Hallelujah, Hallelujah. Let the world resound with praise. Christ is the King of Kings. Christ is the star of morning. His light is shining like a candle in the dark. Christ is the King of Kings, the light of grace. Hallelujah, Hallelujah. Let the world resound with praise. Come, all ye faithful, sing for joy and worship Him in song. Raise high the celebration, let music make the dawn. The holy child of Bethlehem is winter's gift of grace. He is worthy of honor, of glory and of praise. He is worthy of honor, of glory and of praise. Christ is the King of Kings. Christ is the Lord of Lords. Before all time began, He was the living Word. Christ is the King of Kings, Ancient of Days. Hallelujah, Hallelujah. Let the world resound with praise. Let the world resound with praise. Kennen jullie Odo Fröhliche van buiten? Weltchrist-Himmlische. Vier.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Onze bisschop, Monseigneur van den Hout, heet u allen met velen naar hier gekomen van harte welkom, nu hij voor de eerste keer in zijn Roermondse kathedraal de nachtmis pontificeert. Welkom, u allen met velen hier aanwezig. Welkom ook u die middels livestream met ons verbonden bent. Als concelebrant begroeten wij Monseigneur van der Valk, de beide diakens van Winden en Klein van de kathedraal en Münsterkerk assisteren en we verheugen ons over de muzikale opluistering door de Koninklijke Roermondse Zang- en Muziekvereniging en de Schola Sancti Christofori, als ook de welluidende klanken die organist Stijvers aan het orgel weten te ontlokken. U allen bent als mensen van goede wil in wie God welbehagen heeft naar hier gekomen, omdat ook u bent ingegaan op de uitnodiging van de engelenkoren om het kerstkind te gaan begroeten. Misschien brachten gewoonte, traditie en een vleugje nostalgie u mede naar hier. En dat mag ook best zo zijn, want in uw hart weet u dat wij hier, wat wij hier vieren, dat degene die wij deze nacht hier verwelkomen, een bron van hoop en inspiratie is voor een betere wereld en een echt goede toekomst. God, hij wordt mens in zijn Zoon Jezus. God is geen abstracte oerkracht op koude afstand. Nee, hij komt naar ons toe, wordt mens zoals wij allen mensen zijn en deelt ons mens zijn tot in onze diepste broosheid, tot sterven en dood aan toe. In mensen en menselijke constellaties is hij aanwezig. Via mensen komt hij naar ons toe. In mensen wil hij gediend worden. In de minste der mijnen is hij werkelijk aanwezig, zoals hij in het brood van de Eucharistie present is en ons komt voeden. Dat is een blijde boodschap van hoop voor de toekomst. Een boodschap waarvan wij allen de dragers en brengers mogen zijn. Een mondiaal heilig jaar van hoop is vanavond in Rome van start gegaan, doordat Paus Franciscus de heilige deur in de Sint-Pieter geopend heeft. En komende zondag, de 29 december, zal ook hier dit jaar van hoop een aanvang nemen. Een heilige mis, live uitgezonden op televisie om 10 uur vanuit deze kathedraal. Met hoop in ons hart durven wij met Jezus het kerstkind, de vredevorst, de toekomst tegemoet te zien. Goede mensen, om ons hart van hoop te kunnen vervullen, beginnen wij met een moment van zelfreflectie en zelfrelativering. We spreken uit het gebed van vrede en verzoening, onze schuldbelijdenis. Mensen die bereid zijn tot verzoening, dragen hoopvol de boodschap van vrede op aarde uit naar onze zo onrustige wereld. Belijden we onze zonde, keren we ons naar God toe om de Eucharistie goed en waardig te vieren. Ik belijd voor de almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige Maria altijd maar, alle engelen en heiligen en uw broeders en zusters voor mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven.
Laat ons bidden. God, gij hebt deze heilige nacht doen stralen door de luister van het ware licht. Wij bidden u, laat ons die op aarde het mysterie hebben leren kennen van dit licht, ook de vreugde ervan genieten in de hemel. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God, door de eeuwen der eeuwen. Uit de profeet Jesaja. Het volk dat wandelt in de duisternis, ziet een helder licht. Een glans straalt over hen, die wonen in het land van de dood. Gij hebt hun blijdschap vermeerderd, hun vreugde vergroot. Voor uw aanschijn zijn zij vrolijk, als mensen die opgewekt zijn bij de oogst, of jubelen bij het verdelen van de buit. Want het juk dat zwaar op hen drukt, het blok dat ligt op zijn nek en de stok van zijn drijver, hebt gij stuk gebroken als in de dagen van Midjan. Want een kind is ons geboren, een zoon werd ons geschonken. Hem wordt de macht op de schouders gelegd en men noemt hem wonderbare raadsman, goddelijke held, eeuwige vader, vredevorst. Een grote macht en een onbeperkte welvaart zullen toevallen aan Davids troon en aan zijn koninkrijk, zodat het gegrondvest zal zijn en stevig gebouwd op recht en gerechtigheid, van nu af tot in eeuwigheid. De ijver van de Heer, de hemelse machten, brengt het tot stand. Zo spreekt de Heer, woord van God.
Uit de brief van de heilige apostel Paulus aan Titus. Dierbare, de genade van God, bron van heil voor alle mensen, is op aarde verschenen. Zij leert ons goddeloosheid en wereldse begeerten te verzaken en bezonnen, rechtvaardig en vroom te leven in deze tijd, terwijl wij uitzien naar de zalige vervulling van onze hoop, de openbaring van de heerlijkheid van onze grote God en Heiland Christus Jezus. Hij heeft zichzelf voor ons gegeven om ons van alle ongerechtigheid te verlossen en ons te maken tot zijn eigen volk, gereinigd van zonde, vol ijver voor alle goeds. Woord van de Heer. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam, gloria tibi Domine. In die dagen kwam er een besluit van keizer Augustus dat er een volkstelling moest gehouden worden in heel zijn rijk. Deze volkstelling vond plaats eer Quirinius landvoogd van Syrië was. Allen gingen op reis, ieder naar zijn eigen stad om zich te laten inschrijven. Ook Jozef trok op. En omdat hij behoorde tot het huis en geslacht van David, ging hij van Galilea uit de stad Nazareth naar Judea, naar de stad van David, Bethlehem geheten, om zich te laten inschrijven, samen met Maria, zijn verloofde, die zwanger was. Terwijl zij daar verbleven,
brak het uur aan waarop zij moeder zou worden. Zij bracht een zoon ter wereld, haar eerstgeborene. Ze wikkelde hem in doeken en legde hem neer in een kribbe, omdat er voor hen geen plaats was in de herberg. In de omgeving bevonden zich herders die in het open veld gedurende de nacht hun kudde bewaakten. En plotseling stond een engel des Heren voor hen en ze werden omstraald door de glorie des Heren, zodat zij door grote vrees werden bevangen. Maar de engel sprak tot hen: vrees niet, want zie, ik verkondig u een vreugdevolle boodschap, die bestemd is voor heel het volk. Heden is u een redder geboren, Christus de Heer, in de stad van David. En dit zal voor u een teken zijn: gij zult een pasgeboren kind vinden, in doeken gewikkeld en liggend in een kribbe. Opeens voegde zich bij de engel een hemelse heerschare. Zij verheerlijkte God met de woorden: eer aan God in den hoge en op aarde vrede onder de mensen in wie hij welbehagen heeft. Verbum Domini. Gaat u rustig even zitten. We hebben zojuist het
kindje bewierookt in de kribbe. Je kunt straks de kerststal uiteraard gaan zien. En ook achter in de kerk de engelenstal, als u daar wel eens waarschijnlijk van gehoord hebt. Even terug. Op 12 september van dit jaar begon in Mesch, helemaal het zuidelijke puntje in Limburg, begon een serie van herdenkingen van 80 jaar bevrijding. Het zuiden van Limburg werd bevrijd, september 1944. Ook Noord-Brabant, maar aan de Maas, hier in Midden-Limburg, Noord-Limburg en ook in het rivierengebied, Gelderse rivierengebied, bleef de oorlog nog voortduren tot maart, april 1945. En om nog maar even bij de herdenkingen te blijven, op maandag 30 december vindt een voettocht plaats vanaf de Heilig Hartkerk om te herdenken dat in 1944, tweede kerstdag, 14 mannen door de bezetter werden gedwongen naar Luzekamp te lopen om daar te worden gefusilleerd. Het was een waarschuwing voor degenen die onderdoken en niet in Duitsland wilden gaan werken. 3000 Roermondse mannen en jongens werden alsnog in Duitsland te werk gesteld. Wat ik daarmee maar wil zeggen is dat er nog steeds vele motivatie is om herinneringen aan de oorlog in leven te houden. Dat is niet uniek voor Nederland, voor ons. Het Bijbelse Israël herinnert zich ook de oorlogen uit het verleden. Het volk herinnert zich de dagen dat het juk zwaar op hen drukte, dat het met de stok werd voortgedreven. Israël herinnert zich de dreunende, stampende laarzen met bloed doordrenkte mantels. Die vers uit de profeet Jesaja is vandaag weggelaten in de eerste lezing. Israël kent onderdrukking, deportatie, vervolging en heeft ook moeten vluchten vanuit zijn eigen veilige omgeving Jeruzalem en Juda. Er zijn altijd oorlogsspanningen geweest in de geschiedenis van de mensheid, in de geschiedenis van Israël. Er zijn altijd groepen mensen geweest die anderen tot slaaf maakten. En dan staat er vandaag in die tekst die u hebt gehoord, zo eigenlijk maar plots in één keer, want een kind is ons geboren, een zoon werd ons geschonken. Zomaar opeens in die tekst die wij horen een wending. Er wordt een groot licht aangekondigd, een licht dat straalt in doodse duisternis en een licht dat een nieuwe en tijd van vrede aankondigt. En dat licht komt dan door die geboorte van een toekomstige heerser. En je vraagt je af, waar komt die dan vandaan, die heerser, die rechtvaardige heerser, die de volkeren zal regeren, eerlijk en trouw? Waar komt die zo ineens vandaan? De wereld heeft wel behoefte aan rechtvaardige leiders. Een leider die geen oorlog preekt, geen oorlog voert, die zorgt dat er vrede is met buurlanden. Een heerser ook die in de binnenlandse politiek ervoor zorgt dat iedereen mag delen in de welvaart die er is. Dat er niet wordt gediscrimineerd of onrechtvaardig onderscheid wordt gemaakt. Maar ook in de oorlog, en daar wil ik met u naartoe vanavond, ook in de oorlog worden er kinderen geboren. En ik zou ook haast zeggen, dat moet ook. Want we hebben mensen nodig die oorlog proberen te overwinnen. Die de nadelen van de oorlog ervaren, maar er zelf geen schuld aan hebben en die dus ook in staat zijn, of beter in staat zijn,
om die oorlog tot een einde te brengen. Iemand die in een oorlog terecht is gekomen of die een oorlog begonnen is, raakt er soms ook helemaal in verstrikt. Men krijgt een tunnelvisie, een kokervisie, waar je niet meer uitkomt. Partijen graven zich in loopgraven. En om gezichtsverlies te voorkomen, blijft men maar tegen elkaar vechten. Je komt er niet meer uit. En dan moet er iemand anders zijn die het kan oplossen, die het gesprek kan beginnen. En die een uitweg zoekt uit het conflict. Ook in de oorlog worden er kinderen geboren en moeten er ook kinderen geboren worden. Sommige jongvolwassenen, sommige jonge echtparen willen geen kinderen, want ze vinden dat die in deze wereld slecht terechtkomen, nooit echt gelukkig kunnen worden. En dat willen ze hun kinderen niet aandoen, om ze geboren te laten worden, op te laten groeien in deze onrechtvaardige wereld waarin allerlei rampen opdoemen. Maar op die nieuwe generatie moeten we juist kunnen bouwen en vertrouwen dat zij de wereld beter maken. Op de nieuwe generatie stellen we onze hoop. Dat zijn ook de pelgrims van hoop. In de oorlog worden er kinderen geboren. Er worden ook kinderen geboren op de vlucht. En Jezus zelf is daarvan het grote voorbeeld. Jozef en Maria begeven zich op weg naar Nazareth, vanuit Nazareth naar Bethlehem, om zich te laten inschrijven in verband met een uitgeschreven volkstelling. Ze zijn op reis. Ze vinden geen rustplaats voor de nacht en geen rustplaats om het kind geboren te laten worden. Er is voor hen geen plaats. Maar juist in deze onzekere fase van het leven van Maria en Jozef, juist in deze onzekere fase, juist op het moment dat ze op de vlucht zijn, wordt het kind geboren. Belabberende omstandigheden die medelijden opwekken. Hoe kan het toch gebeuren? We kennen allemaal wel verhalen van kinderen die op het einde van de oorlog in een schuilkelder geboren werden. In een aardappelkistje werden neergelegd en in die armoedige omstandigheden hun eerste dagen moesten zien door te komen. En toch zijn dat de kinderen van hoop op dat moment en voor de jaren van opbouw later, na de oorlog. Ze hebben zich er doorheen gevochten. Ze zijn er te boven gekomen. Ook in de oorlog moeten er kinderen geboren worden. En hoop is daar waar mensen in moeilijke omstandigheden vechten voor het leven van henzelf en dat van hun medemensen. Wanhoop is daar waar mensen klagen over wat er allemaal verkeerd is of verkeerd gegaan is. Wanhoop is daar waar wij onze eigen verantwoordelijkheid maar wegschuiven naar instellingen en overheid die het allemaal voor ons moet oplossen. Hoop is daar waar zelf door de mensen, door u, door mij, een weg omhoog wordt gezocht. In coronatijd hebben ook veel jongeren achterstanden opgelopen in de studie. En er is een breuk gekomen in hun sociale ontwikkeling. En daar kun je over klagen. Je kunt naar de onderwijsinstelling kijken of naar de overheid dat zij daar iets aan moeten doen. Maar beter is het om zelf te proberen de achterstand in te lopen, de draad op te pakken, oplossingen te zoeken. Dat is hoop. Dat is pelgrim zijn van hoop. Werken aan je eigen toekomst en natuurlijk ook aan die van anderen. Het kind wiens geboorte wij vieren, wordt geboren in een wereld die getekend is door zonde en dood. En toch, juist daarom was die geboorte nodig. God wil de wereld en de mensen niet in die dood en in die zonde achterlaten, maar hen redden. God stuurt ook iemand. Niet een boodschap, niet een theorie, niet een leer of een morele opdracht.
God stuurt iemand, een redder. En die redder heeft zelf deel en geen schuld aan zonde en dood, maar hij deelt wel helemaal die situatie waarin wij verkeren. Heden is ons een redder geboren, Christus de Heer. En dat mogen wij zingend uitdragen, zodat de wereld het hoort, het te weten komt, dat alle volkeren erin kunnen delen. Wij mogen zingen en uitdragen dat God zoiets wonderlijks heeft gedaan. Heden is ons een redder geboren, Christus de Heer. En deze redder werd niet geboren omdat de wereld voldeed aan Gods verwachtingen. Dat kind is geboren in de wereld van zonde en dood, want ook in de oorlog moeten er kinderen geboren worden. Ook op de vlucht moeten er kinderen geboren worden. Dat is pelgrim zijn van hoop. Ook in de oorlog worden er kinderen geboren. En dat brengt iedere keer weer hoop en vreugde met zich mee. Het komend jubeljaar, door Paus Franciscus uitgeroepen volgens de traditie, iedere 25 jaar, heeft als thema pelgrims van hoop. Als wij actief worden, het nieuwe leven een kans geven, zijn wij die pelgrims van hoop. Want in de oorlog, of als mensen op de vlucht zijn, in welke moeilijke en lastige omstandigheden ook, wordt er steeds opnieuw nieuw leven geboren. Geloofd zij Jezus Christus. Credo in
is geboren het kind van Bethlehem. Met de herders en de wijzen willen ook wij onze groet brengen en bidden op voorspraak van moeder Maria en Sint-Jozef. Heer, laat uw licht stralen over onze bisschop, onze kerk en in het bijzonder over al onze jonge mensen. Dat zij op het licht van uw Zoon Jezus, het kerstkind, hun levenspad voortaan, richten en geluk vinden. Om biddende gezinnen, om roepingen, om meer misdienaars, om jonge vrijwilligers. Voor de seminaristen, de diakens, de studerende priesters en vooral onze onmisbare parochievrijwilligers. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Heer, laat uw licht stralen over alle mensen van goede wil. Dat heel de wereldwijde mensenfamilie mag groeien in eenheid en verbondenheid met het kind van Bethlehem en met elkaar. Dat wij een jaar van hoop en vrede tegemoet mogen zien. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Heer, laat uw licht stralen over al onze parochies, dat wij in de boodschap van Kerstmis kracht vinden om in woord en daad te blijven getuigen van uw vrede en mildheid, goedheid en trouw. Dat wij blijdschap, optimisme, hoop en vertrouwen uitstralen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Heer, laat uw licht stralen over de mensen die, zoals Maria en Jozef, geen dak boven hun hoofd hebben. Voor vluchtelingen en ontheemden, om vrede, verzoening en wederopbouw voor alle brandhaarden van oorlog en onrecht. Om hulp, volharding, veiligheid en godsdienstvrijheid voor de christenen in Syrië en overal ter wereld waar de volgelingen van het kerstkind lijden onder discriminatie en onderdrukking. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Heer, laat uw licht stralen over hen die deze kerstdagen moeten doorbrengen in eenzaamheid, gebrokenheid of verdriet. Zie met liefde neer op onze kwetsbaar geworden ouderen, de zieken, de stervenden en de jonge als ook nog ongeboren kinderen. Om liefde, veiligheid en bescherming. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Wij noemen de intenties van deze viering van de Eucharistie, die we vanavond heel bijzonder aan God opdragen, voor overleden ouders Boy en Annie Eijk van Bergen en van vader Johan Tehuteru. Wij gedenken deze heilige kerstnacht met liefde en warmte de lieve man, vader, opa Frans Borsboom, die 5 jaar geleden van ons is heengegaan. Mogen hij in het licht van Kerstmis de eeuwige vrede en nabijheid van God ervaren. Wij bidden dat zijn liefde, warmte en herinneringen altijd in ons hart mogen voortleven. Heer, schenk hem de eeuwige rust en laat uw licht altijd over hem stralen. Wij bidden voor de ouders Maassen van Daal en zoon Wiel, als ook voor zaliger Ton van Iersel. Voor onze overleden dierbaren, voor elkaars en eigen persoonlijke intenties bidden wij tot de moeder van het pasgeboren kerstkind. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. God, door de geboorte van uw Zoon is uw licht opgegaan in deze wereld. Stort hoop in onze harten en verhoor onze gebeden vandaag en alle dagen tot in de eeuwen der eeuwen. Amen. Goede mensen, een van de diakens samen met de acolieten, ze gaan nu de gave van brood en wijn op het altaar bereiden, zodat we straks de heilige communie kunnen ontvangen.
Tot de communie worden uitgenodigd alle Rooms-Katholieke aanwezigen. Communie ontvangen in een publieke eredienst is eigenlijk adhesie betuigen aan wat hier geloofd en geleerd wordt. En dat betekent dat het nooit een verplichting kan zijn. Als u zegt, het past niet bij mijn leven, ik heb daar niet zoveel mee, voel u welkom in deze kerk, maar voel u ook vrij om een keuze te maken op het moment van de heilige communie. U kunt blijven zitten, maar u mag ook naar voren komen. U houdt uw handen gekruist voor de borst en ontvangt u de zegen van een van de geestelijken die de communie uitdeelt. U bent in ieder geval welkom om te naderen en de zegen te ontvangen. Dan, goede mensen, zal er nu een collecte plaatsvinden en we willen de collecte zeer in uw vrijgevigheid aanbevelen. U ziet een prachtig versierd kerkgebouw, kosten nog moeite zijn gespaard om hier een prachtige viering van te maken. En we hopen dat u in deze voor u, maar ook voor de kerk, dure, kostbare tijden dat goed wilt gedenken. En dan de collectanten, ze hebben het maar druk deze dagen. Ze moeten in veel heilige missen aanwezig zijn en collecteren, wat een hele zware taak dan wordt. U ziet, het zijn hele energieke en gedreven heren, maar we overdrijven niet als we zeggen dat ze de 25 en ook de 30 al gepasseerd zijn. U bent met zeer velen naar hier gekomen en als zij rondgaan en u gooit heel veel muntgeld in die schalen, dan wordt het wel heel erg zwaar voor deze heren. En we vragen ons af of u hen dat wel mag aandoen. We weten zeker dat u heel creatief bent en hen hierin tegemoet wilt komen. Klinkende munt, daar houden we natuurlijk van, maar meer nog als u iets weet te ritselen voor de kerk. Dan zijn de collectanten blij en dan kunnen we het hier ook in stand houden met uw welwillende gave. Heel veel dank voor uw goedgeefsheid.
Bid, broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God de Almachtige Vader. Heer, laten de gaven die wij op dit feest u aanbieden, u ook aangenaam zijn. En schenk ons in deze heilige viering ook uw gaven. Doe ons gelijken op uw Zoon, in wie onze mensheid reeds met u verenigd is, door Christus onze Heer. Dominus vobiscum. Suum corda. Gratias agamus, Domino Deo nostro. Per dignum et justum, equum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater omnipotens eterne Deus, quia per incarnati verbi mysterium, nova mentis nostre oculis lux tube claritatis infulsi, ut dum visibiliter Deum conoscimus, per hunc in invisibilium amorem rapiamur. Et ideo, cum angelis et archangelis, cum tronis et dominationibus, cum que omni militia celestis exercitus, hymnum gloriae Tobie canimus, sine fine dicentes. Wij bidden u, genadige God, Vader van onze Heer Jezus Christus, en wij smeken u, door hem die is uw Zoon en onze Heer, dat gij wilt aanvaarden en zegenen deze gave hier die wij u aanbieden, dat ge zult heiligen dit brood en deze beker. Opdat zij ten goede komen aan heel de kerk, die gij geroepen hebt en uitverkoren overal in deze wereld. Regeer uw kerk, Heer onze God, wees onze herder.
Breng ons bijeen van heinde en ver en geef ons uw vrede. Dat vragen wij u in eenheid met de bisschop van Rome, Paus Franciscus. Mij, uw onwaardige dienaar, verenigt ook met allen die oprecht en trouw uw woord bewaren en het geloof belijden van uw apostelen overal in deze wereld. Herinner u de naam en Heer van allen die u toebehoren en van alle mensen die hier voor u staan. Gij kent hun geloof. Gij weet dat zij u willen dienen. In naam van hen die u het offer brengen, van hun aanbidding en hun dankbaarheid. In naam van allen smeken wij u, houd hen in leven, want op u hopen zij. Bevrijd hun hart en maak hen heilig, gij eeuwige en waarachtig levende God. Wij zegenen en aanbidden u, omdat in deze nacht de Maagd Maria de Verlosser heeft geschonken aan onze wereld. En wij smeken u samen met haar, met de heilige Jozef en met uw apostelen en bloedgetuigen, Petrus en Paulus, Andreas, Jacobus, Johannes, met Thomas, Jacobus, Philippus, Bartholomeus, Matthäus, Simon, Thaddäus, met Linus en Cletus, Clemens en Sixtus, met Cornelius, Cyprianus, Laurentius en Chrysogonus, met Johannes en Paulus, Cosmas en Damianus en met al uw heiligen. Om hunnentwil en op hun voorspraak vragen wij, wees onze toevlucht waar wij ook gaan, wees onze kracht. Neem deze gave van ons aan, Heer God, waarin wij onszelf willen geven en toevertrouwen aan u. Wij die door u gekozen zijn om voor te gaan in deze dienst, wij zijn met allen die in u geloven, uw volk, uw eigen bezit. Beschik over ons, voer ons van dag tot dag naar uw vrede, dat wij niet eeuwig verloren gaan, maar bij uw uitverkorenen worden geteld. Ontvang uit onze handen, Heer, dit brood en deze beker, bekrachtig en voltooi en zegen deze gaven, dat ze voor ons het lichaam worden en het bloed van Jezus Christus, uw beminde Zoon. Die op de avond voor zijn lijden en dood het brood in zijn handen heeft genomen en zijn ogen opgeslagen heeft naar u, God zijn almachtige Vader, de zegen uitgesproken heeft, het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neemt en eet hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook, toen ze gegeten hadden, de beker in zijn handen. Hij sprak de zegen en het dankgebed, reikte hem over aan zijn leerlingen en zei: neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijft dit doen om mij te gedenken. Mysterium Fidei. Gedenken wij, Heer, het lijden en de dood van Jezus Christus, uw Zoon, dat hij verrezen is, dat hij is opgestegen naar de hemel. Tot uw dienst geroepen, tot uw volk gemaakt, geven wij u wat gij onszelf in handen hebt gelegd. Dit ongebroken, vlekkeloze lam, dit brood van eeuwig leven en deze beker die onze redding is in eeuwigheid. Keer u niet af, wees ons genadig, zoals gij in genade hebt aanvaard het offer van uw dienaar Abel, en dat van Abraham, die onze vader is. Het heilig offer ook van brood en wijn, dat uw priester Melchisedek u heeft gebracht. Zend dan uw engelmachtige God, en om deze gaven en gebeden op te dragen naar het altaar van uw heerlijkheid. Wij bidden u dat wij, die de gemeenschap vieren van deze tafel en delen in het lichaam van uw Zoon en in zijn bloed, van u gezegend zullen zijn, vol van genade. Herinner u de namen, Heer, van onze broeders en zusters, die ons de dood zijn voorgegaan, getekend met het geloof. Dat
dat zij en allen die in Christus zijn ontslapen in vrede mogen rusten en binnengaan in uw land, verlicht en getroost. Wij zijn van u met al ons kwaad, op uw bemachtigheid hopen wij. Neem ons op in de gemeenschap van uw heiligen, van uw apostelen en bloedgetuigen, Johannes, Stefanus, Matthias, Barnabas, Ignatius, Alexander, Marcellinus, Petrus, Felicitas en Perpetua, Agatha en Lucia, Agnes, Cecilia en Anastasia en van al die anderen die reeds door u verheerlijkt zijn. Behandel ons niet zoals wij verdienen, maar schenk ons vergeving, opdat wij mogen delen in hun geluk door Jezus Christus onze Heer. In hem hebt gij al wat bestaat geschapen en gezegend. In hem ontvangen wij al uw genade. Hij is ons leven. Per ipsum et cum ipso et ipso est tibi Deo Patri omnipotenti in unitate Spiritus Sancti omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Precepti salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pater nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Libera nos quesumus Domine ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tui adjuti, et a peccatusimus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem, et adventum salvatoris nostri Iesu Christi. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis, pacem relicvo vobis, pacem meam do vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae tuae, eamque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare digneris, vivis et regnas in saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum.
Gedenkt zijn aan de maaltijd des Heren. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonde der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden.
mensen, voordat wij van hier gaan nog enkele mededelingen. De engelen-expositie van overleden bisschop Harry Smeets is tot en met zondag 12 januari te bezichtigen tijdens de reguliere openingstijden. En dat geldt voor wat betreft de kerststallen van de Münsterkerk en de kathedraal eveneens, maar dan tot en met 5 januari. Het bezoeken van de prachtige kerststallen willen we u zeer aanbevelen. Het zijn dagen waar we allemaal toch net iets te veel snoepen en eten. Dan is het goed om in beweging te blijven en de kerk faciliteert dat door haar poorten wijd open te zetten. Komt dat zien, zoveel schoonheid. In verband met de feestdagen is het parochiekantoor de 26 december nog gesloten. Zaterdag 28 december zingt de gemeenschap van Geloof en Licht kerstliederen van 14 uur tot 15 uur in de Münsterkerk. En dan de vooruitblik naar komende zondag, de opening van het Heilig Jaar. De Heilige Vader de Paus heeft dat vanavond in Rome in de Sint-Pieter al gedaan door de heilige deur te openen. Hier zal komende zondag om 10 uur een plechtige viering van de Eucharistie worden gehouden. Deze is live te volgen via KRO NCRV en een heleboel missen in de stad vallen voor die gelegenheid uit. Dus er zijn dan geen vieringen in de Münsterkerk, in de Michaelkerk in Herten, als ook in het Heilig Hart en de kapel in het Zand. Zondag dus alleen om 10 uur hier de opening bij gelegenheid van het Heilig Jaar. Maandag 30 december om 7 uur is er de ecumenische eindejaarsviering in de Ursula-kapel. En dan, goede mensen, naar al deze mededelingen die u overigens natuurlijk op de website van onze kathedraalparochie gewoon kunt nalezen, omdat het te veel is om te onthouden. Na dit alles gaan wij de heilige mis besluiten. En na afloop van de viering zou onze nieuwe bisschop, Monsieur van den Hout, die volop bezig is met langs de dekenaten te trekken en kennis te maken met zijn diocesanen, dat bent u, de Limburgers. Er is dan gelegenheid voor hem en voor u om met elkaar een beetje kennis te maken. De bisschop zal zich opstellen bij de kerststal en hoopt dat u naar hem toe komt, dat u elkaar daar kunt ontmoeten om elkaar informeel iets goeds toe te wensen. Maar nu, heel even, wat gaat u elkaar toewensen als u straks voor de bisschop staat? De afgelopen dagen viel het me op tijdens het boodschappen doen dat ik een berg over me heen kreeg van fijne dagen, beste wensen, beste feestdagen, fijne feestdagen, beste wensen. Ik stond met de mond vol tanden, wist niet wat ik terug moest zeggen en dacht, is dit wat NPO 1, 2 en 3 van Limburg gemaakt hebben? Wij zijn van ouds toch een katholieke provincie en we hebben onze gewoontes die ingebakken zijn. Wij wensen elkaar in de zuidelijke regionen toch zeker een zalig kerstfeest toe. En niets anders. Dat is een prachtige, inhoudsrijke wens van lange tijden. We houden daarmee een stukje van onze zuidelijke cultuur in stand. En we willen toch aan onze nieuwe bisschop laten zien dat we dat in de bisschopstad nog wel niet gaan kwijtraken. Dus u zegt straks, als u voor die bisschop staat, Monseigneur, nou dat hoeft u niet te zeggen, maar zalig kerstfeest. U bent dat verleerd. U heeft allemaal meegedaan met fijne dagen, fijne feestdagen, beste wensen. Dat gaan we niet meer doen, ook na deze heilige mis. Iedereen die u tegenkomt, gaat u zeggen, zalig kerstfeest. En dan kijken ze u met grote ogen aan en dan vallen zij eens een keertje stil. Dan bent u ambassadeurs van de hoop, van de boodschap van licht en vrede die we toch willen uitdragen. We gaan het heel even oefenen, want ik twijfel of u dat nog wel in u hebt. Zegt u eens even tegen de bisschop straks, zalig kerstfeest. Zalig kerstfeest. Dat is een beetje slapjes, beste mensen. Nog een keer, zalig kerstfeest. Dat kan hij tot in het paleis horen. Nu aan de andere kant van de Maas. Zalig kerstfeest. Monseigneur, het woord is aan u. Ik wens u allen aanwezig hier, het is goed, zalig kerstfeest. Ben ik als Brabander ook gewend, moet ik zeggen, dus dat is vertrouwd. Niet iedereen van u heeft mij al getroffen, denk ik. Het is voor mij nog een beetje nieuw, weer in een andere kathedraal. Ik weet wat ik moet doen, maar de vertrouwdheid moet nog wat groeien. En dat is ook normaal. Een pastoor die in een nieuwe parochie komt, moet ook 3 jaar een keer de hele cyclus van Pasen, Kerstmis, vakantie gehad hebben om echt een beetje goed thuis te komen. En dat gaat mij ook zeker lukken.
Maar ik zit nog in dat proces van kennismaking en thuiskomen. Ik hoop u zo dadelijk, niet per se allemaal, maar in ieder geval een aantal toch nog wel de hand te kunnen drukken. Ik mag u uitnodigen voor de zegen. Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Samen die tekst daar. Bedankt, hè. Nee, ziet je. En ik zeg toch fijne dagen. Ga niet door. Dankjewel, hè. Ik heb hem